Zeg Davy, net als zoveel artiesten heb jij enorm veel zin in de zomer, hè? Ja, zeker. Als je naar buiten kijkt is het natuurlijk een beetje, nog niet echt zomer. Maar die moet er zeker aangekomen. Het wordt nog juni, juli, augustus. Hè. En het weer zal zeker een grote rol gaan spelen. En dan hoop ik dat ze allemaal mijn nieuwe single mee gaan zingen. Ja, want wat vind jij zo leuk aan de zomer? Ja, natuurlijk lekker buitenleven. Dat is het voornaamste natuurlijk. Nou ja, kijk, luister, Amsterdamse, ik weet niet of nee, maar wij zeggen vrouwen bloot, handel dood. Dus in dat opzicht vind ik het niet heel vervelend. Dat weet je, maar het gaat natuurlijk lekker dat je lekker buiten bent en lekker lang kan leven, lekker lang ligt. Lekker barbecue en gezelligheid. En dat ervaart volgens mij iedereen. Dat vind ik een hele logische gedachte. Laat lekker wachten als het straks echt mooi weer wordt en lekker zomer. Dan mogen ze hem volop draaien. En daar is hij ook voor bedoeld, weet je. Mijn single is zo gemaakt dat de eerste drie woordjes van het liedje zijn oh zomer. Dat iedereen dat moet gaan onthouden en dat is alleen voor de zomer bedoeld. Want anders had ik hem lente, herfst of winter genoemd en dat is het niet. En de zomer, ik heb er alle vertrouwen in dat het goed gaat komen. Al heel stiekem een beetje aan nadenken over een vervolg? Zeker, hij ligt al klaar, zou ik je eerlijk vertellen. Medio, oktober, begin november komt hij uit. Dat wordt er niet de winter, toch? Dat geintje die heb ik zelf al 4.899 keer gemaakt. Maar dat wordt hem niet, nee, zeker niet. Nee. Het wordt een cover, nog nooit uitgebracht in de zin van Nederlandstalig. En met een beetje een lekkere café-achtige meezingen weer. En dan kijk ik lekker naar uit. Ik ben natuurlijk grotendeels zanger en ik werk nog een paar dagen in de week bij het meest luxe sigarenhuis van Nederland, Hajenius. Ik weet niet of ooit iemand daarvan gehoord heeft, maar dat is een heel bekende sigarenwinkel.